Tiener Vastelavondsconcours kent dit jaar 3 Venrayse finalisten. Op 25 januari staan Wij Kieken Wel, Gent Wiefel en Alicia vanaf 11:08 op het podium van de Haandert in Tegelen. Krijgt het TVK na 2 Venrayse zegens op rij van Verrekkensmooi een derde Venrayse winnaar? Kaarten zijn verkrijgbaar via www.tvk-limburg.nl. Op woensdag 29 januari is het weer tijd voor de sfeeravond van KBO Venray. De avond in Dans- en Partycentrum Anno 54 begint om 6:30 s'avonds. De deuren openen om 6 uur. Nou, wat de mensen kunnen verwachten is eigenlijk een grandioze avond van de lach. Waarin ik voor de KBO een gigantisch programma heb kunnen neerzetten met topartiesten uit Limburg en Brabant, met allemaal kampioenen. De kampioen van 2019, dat is Björn Smets. De kampioen van 2020, dat is onze vriend Theo Nelle. Berry Knapen uit Brabant, veelvoudig butenkampioen van Brabant. Dan heb ik uit de eigen keuken Helga Cornelissen en nog uit Brabant Hans Verbaarschot die dat programma gaan brengen. En daarnaast heb ik als rode draad Henk Deters, wel bekend hier in Venray. Dus een avond om niet te vergeten en dan moet echt iedereen die lid van de KBO is en als je geen lid bent moet je er echt naartoe komen. Waar kunnen mensen kaarten kopen? Kaarten kunnen gekocht worden bij de Kemphaan op het Kennedyplein. Daar is altijd iemand aanwezig die mensen te woord kan staan als er vragen zijn over wel of geen lidmaatschap zijn. Dan kunnen we dromen meten, vieren het leven, maak het voor, vastelovend kennisloop, dan kunnen we. Ad Welte houdt samen met Mees Riegelman op 18 januari een open dag voor een nieuwe werkplek Gitaar- en Drumstudio. De werkplek in Jeruzalem is geopend van 1 uur 's middags tot 4 uur 's middags. Er is live muziek van onder meer Lazy Chair en Auke Klasses. Voor de 11e keer brengen de muzikanten van Euterpe onder leiding van dirigent Tom Roosen een avond vol met muziek, carnavalsspektakel en humor. Diverse lokale en regionale artiesten brengen oude en nieuwe carnavalsliedjes ten gehore en ook dit jaar is er weer een speciale gast die met muzikale sketches een extra dimensie toevoegt. Wat doe je met een broodrooster die het niet meer doet? Of met een trui waar mottengaatjes in zitten? Weggooien? Mooi niet. Op woensdag 29 januari organiseert Repair Café Venray namelijk het eerste Repair Café. In de Kemphaan draait het die woensdag allemaal om repareren. Tussen 1 uur en 4 uur 's middags staan diverse vrijwilligers klaar om te helpen bij alle mogelijke reparaties. Op 7 februari is de finale van het LVK in Echt live te volgen op een groot scherm in Schouwburg-Venray. De finalisten worden op 1 februari bekendgemaakt. De deuren van de bolzaal openen om 7:30 s'avonds en de finale begint om 8 uur. Na de uitzending is er een afterparty. Op zondag 19 januari treedt de band Blues Train op in wijkcentrum Het Stekske. De band Blues Train zorgt deze middag voor heerlijke bluesmuziek. Donderdag 16 januari viert het Expeditielab vanaf 4 uur 's middags een feestje. Zo opent het Expeditielab de deuren van het bouwhuis. Hier gaan kinderen met verschillende onderdelen van de bouw aan de slag. Ook wordt het Expeditielab heropend. Het lab is namelijk binnen het Rijland College verhuisd naar de tweede verdieping. Als laatste wordt er ook nog een website gelanceerd. De deuren van het Expeditielab openen om 4 uur 's middags. Iedereen is welkom. Op 26 januari gooit Jansen Dansen en Sporten de deuren open voor iedereen die geïnteresseerd is in het aanbod van Jansen Dansen en Sporten. Iedereen is deze dag van harte welkom om kennis te komen maken met de dans- en sportlessen van de organisatie. Er zijn lessen voor kinderen van 1,5 jaar en volwassenen. Zaterdag 25 januari ontvangt Café Den Oldtimer Smash. Smash is een rockcoverband uit de regio Eindhoven. Zij spelen bekende nummers als Purple Rain en Real Love.